Surprise, surprise! Welcome to your baby shower! De eerste Piper is zwanger. Woehoe! Het is zover, jongens. Nog 1 à 2 maanden. 2 is het nu? Dan is ze er. We kunnen niet wachten, Skate. Kleine meid. Liever, dit is zo bijzonder. Wij zijn mega, mega trotse tantes. Ah! En we hebben een kleine verrassing voor je. Lieve Skate, om deze dag nooit meer te vergeten, heb ik een klein speciaal filmpje voor jou gemaakt. Dan maar een wafel. Dan maar een wafel en Richard, jongen. Ja. Omega. We swimmen in a deep sea of blankets. We take all your big plans and break them. This is bound to be a while. Your body is a wonderland. Your body is a wonder, I'll use my hand. Your body is a wonderland. There's something about the way the hair falls on your face. I love the shape you take when crawling towards the pillowcase. En die kleine moeten alles winnen. Schoppen ze daar met Gin helemaal in fijn. Hallo. Hi lieve Gin en Richard. Allereerst van harte gefeliciteerd met de verwachting van jullie nu al prachtige dochter. Ik wens jullie alle liefde en geluk samen toe. En ik hoop dat jullie dochter net zo'n doorzetter en inspirerend persoon wordt als jullie. En ik wens jullie heel veel plezier samen op jullie roze wolk. Dikke kus en tot snel. Lieve, lieve Gin. Oh mijn god, het is bijna zover. En ik wilde even met dit nummer beginnen, omdat jij voor mij altijd één groot feest, gezelligheid, gekkigheid bent. En ik weet zeker dat jullie lieve kleine meid net zo gezellig en gek zou worden als dat jij bent. Dus dat moet helemaal goed komen. Heel veel liefde en geluk toegewenst voor mij. Ik hoop dat ik je snel zie en heel veel liefs.
Hé, hey, lekkere dikkerd van me. Bollen. Weet je hoe fijn dat is om dat een keer tegen jou te zeggen? Ik geniet daar intens van. Heerlijk. Ik heb wel een Famke Louise. Ik heb het even opgeschreven, want ik kan het allemaal niet onthouden natuurlijk. Ik heb jullie allebei 10 jaar geleden leren kennen op de sportschool. De meest vooruitstrevende sportschool van Zaandam. Jij als schuchtere blondine en Richard als Ozaanse dorpsgek. Je ontpopte je als een knettergekke lieverd, ging studeren en begon te genieten van het leven. De laatste 4 jaar zijn voor ons allebei een rollercoaster geweest. Lief en leed gedeeld. En 1 ding vonden we allebei tegelijk. De liefde van ons leven. Jij die lelijke abels. En ik die kale, zoals je hem zo liefkozend kan noemen. Ik was zo blij dat jullie een setje werden. Jullie horen bij elkaar, jullie dagen elkaar uit. En jullie zijn lief voor elkaar. En nou is het onvermijdelijke gebeurd. Ja. Op 1 april, is mijn voorspelling, komt er een klein wondertje ter wereld van de 2 meest lieve mensen die ik ken. Ik wens jullie uit de grond van mijn hart alle goeds toe. En ik hou van jullie. De 5 zit in de klok. Ik heb ondertussen al 50 filmpjes opgenomen. Dus 50 keer getoast. Dus bij deze nog een keer een toast op jullie van Tante Cor. Bitch. Hi, lieve Jim. Nogmaals van harte gefeliciteerd met je zwangerschap. Wegen corona doen we het maar eventjes zo. Ik wens jou nog heel veel succes de komende weken. En ik kan niet wachten om je kleine meisjes straks te zien. En ik wens jullie dan echt alle geluk van de wereld. Maar geniet ook nog maar eventjes van de rust, want voor je het weet... Vind je afgekoude crackers onder de bank. En vieze lepels en vorken. En kun je heel veel poepluimers verschonen. En zit je tussen de knuffels. Hè? Dag! Hey lieve Jin, ik wil je alvast heel veel succes en sterkte wensen. Met je bevalling van je klein meisje. Ik kan niet wachten om haar te ontmoeten en om te zien hoeveel ze op je lijkt. Ik wens jullie super veel gezondheid en geluk natuurlijk toe. En ik weet zeker dat ze net zo'n gekke leuke vrouw gaat worden als dat jij bent. Die lekker op tafel staat te schreeuwen. Wat jij na. En gewoon vol power door het leven gaat. Fearless. Want zo ben je ook. Love you. Doei. Nou, ik doe het even zo. Want er is mij gevraagd om even iets aan jou te richten, een berichtje. En dat doe ik natuurlijk heel erg graag. Want ik ben heel erg blij dat jij zwanger bent en dat er een heel klein genietje aankomt. Of zoals mijn voorspelling zegt, een klein Bertje. En die Bert komt door de Berten die ik ken. En die zijn allemaal heel leuk. En... Eén daarvan, die werkte vroeger bij Amfi. En dat was, die werkte in de kantine. Ik weet niet of je dat nog weet. En die kon heel lekker koken. En die maakte lekkere salades en heerlijke hapjes. En ik dacht, wat zou dat goed bij jullie passen. Bij jullie twee. Lekker borrelen, lekker happen. En dus nou ja, dat gun ik jullie natuurlijk. Maar goed, maakt verder helemaal niet uit wat het wordt. Als het maar gezond is en dat jullie er veel van zullen houden. En dat zal vast. En dat jullie er veel plezier mee zullen beleven. Maar dat kan eigenlijk niet anders met de liefdevolle ouders als jullie zullen zijn. Dus ik wens je het allerbeste. Ik hoop echt van harte dat ik je snel kan zien en dat ik snel die kleine kan knuffelen. Ik ben gek op babytjes. En vooral omdat ze zo heerlijk ruiken. Even aan snuffelen. Dat is niet altijd. Maar doorgaans ruiken ze heel erg lekker. Dus dat zou heerlijk zijn. Maar goed, dat zal voorlopig nog even niet kunnen. Maar wat in het vat zit, verzuurt niet. Dus ik wens je plezier. En veel succes met het afbakken van de kleintje. En... ja, ik hoop je heel snel te zien. Jullie allebei hoor. En alle drie dan natuurlijk.
Dag Jin. Doei doei. Hey lieve Jin. Echt ongelooflijk hoe blij ik voor je ben dat jij mama wordt. Een lief klein prinsesje wat er in jou groeit. Hoe bijzonder. Voordat ik emotioneel word, wil ik je nog even terug meenemen naar die gekke korte periode op Amfi waar ik jou heb leren kennen. Zo, weer terug naar normaal. Bijna mama. Ik wens jou en je mannetje al het geluk, liefde en gezondheid van de hele wereld. Als jullie wondertje er is, dan kom ik graag op raamvisite. Kut corona. Tante Sofia staat voor jullie klaar, mochten jullie iets nodig hebben. Kusjes. Hola. Long time no see. Ik ben helemaal doorweekt, maar lieve, lieve Jin. Wie had ooit gedacht dat jij als eerste zwanger zou worden? Bijna als eerste. Maar het is in ieder geval, het is je van harte gegund. Ik ben super, super, super benieuwd hoe deze kleine gaat worden. En ik hoop jullie trouwens allemaal heel snel te zien. Het wordt vast een leuke Chanel baby. Love it. I can't wait. En succes met de bevalling, meid. Dikke kus. Tot snel. Hi Jin, miss you so much. Congratulations to you both. I'm so excited for you. It's going to be absolutely amazing. You're going to be the greatest parents ever. You're going to bring your child up to be the funniest and most caring person ever. So don't be worried. You're going to be absolutely amazing. I really wish I could be there with you to support you through it all. But I can't wait to meet the baby and hopefully see you very soon. Miss you so much. Hey, lieverd. Het is echt, echt nu zover. Onze kleine scheet is er bijna en de pijpers kunnen niet wachten. Tot we kleine poepluiertjes mogen verschonen en lekker met de kinderwagen mogen wandelen. Lekker in de boot, in de oceaan met die kleine. Heerlijk, lekker wandelen. En gewoon met z'n allen zijn. We zijn straks met z'n vijven, ja. Vijf pijpers. Oh mijn god. Lieverd, we love you. Proost op jou. En nog eventjes. Nog even volhouden en dan mag je mee proosten met ons. Met echte alcohol.